Ik wil aaien. Wil je aaien? Ik wil aaien. Ja. Hey, paarden! Is het mooi, Louis? Is het drinken? Gaat hij een beetje drinken? Ja, als hij bedorst inderdaad. Ze stinken een beetje. Ja. Dat is een ezeltje. Ja. Ik dacht, deze kipjes. Wat zegt ze hier? Wat zegt ze hier? Nee, ik wil niet. Dat is paard. Dat is een ezel. Samen? Nee. Ben je bang? Marcel, wil jij eens aaien? Nee. Op het hoofdje. Ja, doe maar. Ja. Kijk. Kijk, Milan heeft het ook. Oh, die aait ook. Ja. Ja. Het op. Oh. Oh, het is niet langs daar waar je zwak kan, maar dat is langs hier. Oh, aan een boom.